als de sleepwagen helemaal niet meer verteld wordt, dan hebben we nog iemand aan meegekregen. Maar dat is deze motor, dat weten we al vele jaren. Ja, de Rocket Science, alleen hoe betrouwbaar is deze niet hoor. En hier komt Fredpower. Kijk, want wij waren even wat verrast over het niet over de Fredpower, maar even om duidelijk te zijn. Dat gaat de sleepwagen zwaar. En dat weet iedereen, oké, het staat dus zo zwaar dat Fredpower er niet meer wegkomt. Maar wat is er dan als de sleepwagen zelf? 1 centimeter meer vers eronder. Wat zegt dat? Dat mes komt er pas op 70 meter in. Dus de eerste 70 meter waren voor Fredpower, hetzelfde als voor Dynamite, als voor noem maar op. Dat betekent dus dat 1 centimeter meer vers eronder Fredpower toch gewoon perfect is naar de voldoenheid. En dat geeft punten onder de vanden. Hier aan de zijkant, maar ik zeg lekker afstellen hoor. En wij gaan verder met de thuisrijder. En we zien dat heel veel mensen al heel lang op de wachten zijn. We zagen aan het voorbeeld van hoe vaak deze motor al niet bij elkaar is geweest. Ja, dat is zo ongelooflijk voordat je überhaupt voor de eerste keer op de baan is gekomen. Vorig jaar was ze hier al. Maar die toch niet meer op de baan komen, vorig jaar was hier alleen op buiten mee. En nu hebben we dus een ander, een Russian Invader, een klein meisje op de bal, en hebben we helemaal niet staan. En het klopt eventjes heel lekker. En dan stopt hij ermee. En voor hem is het te hopen dat hij wat data heeft. Maar de eerste meters zijn gemaakt met een andere Russian Invader. Maak een applaus van de zijkant. Ja. Een droom van vele jaren is hier uitgekomen. Het eerste stukje althans wel, Erik. Ah, zeker. Hij staat er. De sleepwagen blijft zo staan aan deze kant. Dat is het goede nieuws. Dus we hebben een officiële Volvo Fredpower. Aan goed nieuws hangt ook altijd slecht nieuws. Het slechte nieuws is dat Dynamite een turbo probleem heeft. Ik zag zojuist aan het waterweg zijn telefoon.